Dit is Studio VOA. Nee, geen begrip voor het overtreden van regels. Dan ga ik maar failliet. Dat is niet des ondernemers. Van harte welkom bij Studio VOA. Met bij mij aan tafel Liesbeth Spies en Joost Berghout. Liesbeth, ook wel burgemeester in het dagelijks leven genoemd. Hoe gaat het met de ondernemers in Alphen en omgeving, zullen we maar even zeggen? Je kan niet één antwoord geven op de vraag hoe dat het met de ondernemers in Alphen aan de Rijn gaat. Er zijn er die het nog nooit zo druk hebben gehad als van voor de coronacrisis. Ja. En er zijn er die nog steeds met hele grote zorgen te maken hebben, omdat ze hun omzet tot nul of heel weinig gereduceerd hebben gezien. Supermarkten gaan natuurlijk geweldig. IT-bedrijven gaan over het algemeen heel goed. De bouw gaat heel behoorlijk door. De sierteelt in Boskoop heeft echt wel even een dip gehad, maar trekt aardig bij, maar horeca, detailhandel, pretparken, dierentuinen hebben echt hele moeilijke perioden te gaan. Joost, je bent directeur van EDBA. Waar staat die afkorting weer voor? Dus EDBA staat voor Economic Development Board Alphen aan den Rijn. En dat is een soort, wat is het? Het is een platform van gestructureerd overleg tussen de gemeente en alle ondernemersverenigingen. En hoe lang bestaat dat al? Sinds 2016. Waarom is het opgericht? Om economische ontwikkeling te bespoedigen, om innovatie te ondersteunen, om duurzaamheid na te jagen en om gestructureerd te overleggen over die economische onderwerpen. Nou, innovatie gaan we het zo meteen absoluut nog over hebben, hadden we net in het voorgesprek al even over. Maar als jij luistert, hè, vanuit je, want jullie hebben ook, er is ook een corona-informatiepunt, hè, nu. Ja, correct. Wat hoor je daar voor geluiden? Dezelfde geluiden als Liesbeth net ook aangeeft. Ondernemers in de gesloten sectoren, zoals we dat tegenwoordig noemen, die hebben het op dit moment heel erg lastig. Gesloten sectoren? De sectoren die letterlijk gesloten zijn door de overheidsmaatregelen. Ja. Even nog, en dan wil ik inzoomen op toch de toekomst, hoe de ontwikkelingen op dit moment lopen. Maar als we even een stukje reflectie doen, hè, want jij bent ook voorzitter van het Nederlands Genootschap van Burgemeesters. Ja. Als je nou eens terugkijkt, even terugkijken, kunnen we daarna vooruitkijken. Hoe heb jij dat ervaren, zeg maar, die rollercoaster van de afgelopen, wat is het, paar maanden? Nou, ik dacht dat we in Alphen aan de Rijn aardig ervaren waren met crisis. Ja. Maar een crisis die zo lang duurt en in het jargon van burgemeesters, wij zitten in grip 4. Nou, dat is een situatie die we in Nederland nog nooit zo lang hebben meegemaakt. Er zijn er 5. Dat zijn er 5. Ja. En dat betekent dat je als burgemeesters nog iets te zeggen hebt in grip 4. Okay. Maar dat er dus ontzettend veel overleggen zijn, veiligheidsberaden zijn, 25 veiligheidsregio's die met elkaar, zeker in de periode dat het ontzettend spannend was of dat de capaciteit van de zorg in Nederland het aankon, of dat de capaciteit van de IC-bedden voldoende was, of dat er voldoende beschermingsmiddelen waren om medewerkers in de zorg veilig hun werk te kunnen laten doen. Dat zijn echt hele spannende dingen. Als burgemeester ben je dan ineens van de openbare orde en veiligheid natuurlijk. Ja. Tegelijkertijd wil je heel graag dicht bij je inwoners zijn die soms hele grote zorgen hebben over hun persoonlijke gezondheid, die van hun naasten, maar die zoals heel veel ondernemers ineens ook merken dat er op zondagavond door het kabinet een besluit wordt genomen, waardoor ze op maandagochtend niet meer open mogen. Ja. Sterker nog, op zondagavond om 8 uur zaten de restaurants vol. Ja. En eigenlijk mochten de gasten geen dessert meer bestellen. En moesten zo snel mogelijk de zaak uit. Nou, dat zijn dingen die we van tevoren natuurlijk niet voor mogelijk hadden gehouden. Waarvan ik het heel bijzonder vind hoeveel veerkracht Nederland en ook Alphen aan de Rijn toch nog steeds blijkt te hebben. Waarvan we nu kunnen zeggen dat de zorg het tot op heden aan heeft gekund. Maar kijk ook eens naar wat het voor het onderwijs betekent. Dit is echt een crisis die geen deur in Nederland en geen deur in Alphen aan de Rijn voorbij is gegaan. Nee. En dat maakt hem heel veel omvattend. En dat maakt dat tot op de dag van vandaag burgemeesters met noodverordeningen, met handhaving, met allerlei toeters en bellen in de weer zijn, waarvan we liever hadden gewild dat we dat allemaal niet nodig zouden hebben. We duiken in deze serie talkshows met name in op het ondernemerschap, hè, en op de wereld van de ondernemers. Nou, laten we zeggen dat we nu in een fase komen waarin, hè, zaken gaan weer open. Het park waar we nu ook zitten, Archeon, gaat weer open. Wat betekent dat? Is dat goed nieuws of is dat geen goed nieuws? Hoe zie jij dat? Nee, dat is goed nieuws.
Want op het moment dat de ontwikkeling in de zorg dat toelaat, dat er weer in die gesloten sectoren weer open mogen, dan is dat goed nieuws. Hmm. Want dat betekent dat er weer economische ontwikkeling is, inderdaad, op landelijk en ook op lokaal niveau. Maar alles behalve op 100%, hè? Ik bedoel, mensen gaan weer beginnen, maar naar halve kracht vaak nog niet eens. Als je dan inzoomt inderdaad op wat dat dan betekent. Ja. In diverse horeca, of in de horeca maximaal 30 personen in een restaurant, inclusief het bedienend personeel en eventueel de eigenaar of de eigenaresse. Mm-hmm. Dan dat wordt dan niet gerelateerd aan het aantal vierkante meters. Dan kan je je voorstellen dat de exploitant van der Valk hier in Alphen aan den Rijn een ander geluid uit dan bijvoorbeeld een kleine bistro in het centrum van deze stad. Ja. En dan heb je aan de andere kant de handhavers. Dan denk ik, maak je borst. Maar nou, dat wordt lachen, dit, met innovatieve ondernemers. Want hoe ga je dit managen? Ja, manage is misschien een fout woord in jouw positie. Maar we gaan open, ondernemers gaan weer beginnen. De horeca, terrasjes, maar allemaal regels. Hoe ga je dat handhaven? Hoe ga je dat doen? Nou, dan vooral denk ik, en dat proberen we ook oprecht vanuit onze gemeente, zoveel mogelijk naast die ondernemers te gaan staan. Ja. Om te kijken, wat kan er wel? En vanuit een positieve grondhouding na te denken over hoe kunnen we samen met die ondernemers een oplossing proberen te vinden. Daar is het ondernemersinformatiepunt ook echt een gouden greep geweest. Al vanaf bij wijze van spreken de eerste week dat deze crisis ons teisterde, zijn we op die manier met elkaar in gesprek. En dat betekent dat we bijvoorbeeld in de sport voor veel ondernemers op dit moment zoeken naar plekken waar ze toch een deel van hun onderneming kunnen laten doorgaan, dat we met andere ondernemers aan het nadenken zijn, drive-in, drive-through. Bestemmingsplan technisch kun je dan zeggen, ja, dat past net niet. Nou, dan gaan we dus op dit moment op nogal wat plekken gedogen. Ja. Er zullen ongetwijfeld ook ondernemers zijn die de grenzen op gaan zoeken en misschien wel net iets over de grens heen gaan. Ja. Nou, wij zijn niet van plan om met gestrekt been overal en nergens met de meetlat die anderhalve meter precies na te gaan meten. Maar we zullen mensen wel vooral aanspreken op de dingen die goed gaan, maar ook de dingen die beter kunnen. En bij herhaald overtreden van de grenzen moet ik dan ook wel daar heel streng bij zeggen dat het dan de ondernemer is die ook het risico neemt van het over de grens heen. En niet de klanten. En niet de klanten, dus dat de straf, en ik hoop natuurlijk dat we daar niet aan toe hoeven te komen, die zal zich vooral op de ondernemer richten. Wat vind jij van ondernemers die, Joost, die zeggen van, ja, luister, het zal mij allemaal wel, maar ik ga failliet, ik ga aan de bak. En ik ga aan de bak en zoek het allemaal maar uit en ik ga gewoon voor de volle 100% aan de bak. Wat vind jij daarvan? Nou, van de eerste categorie, dan ga ik maar failliet. Dat is niet des ondernemers. Maar er zijn er. Absoluut. Maar je herkent ook wel de ondernemer die toch inderdaad kijkt van hoe kan ik mijn model nou aanpassen, hoe kan ik mijn verdienmodel nou veranderen, om ook in deze veranderde situatie toch te kijken of ik mijn onderneming overeind kan houden door inderdaad nieuwe concepten, drive-through, drive-ins, to-go concepten. Om die uit te proberen. Ja. En dat typeert ook wel de ondernemer natuurlijk. Snap ik. Maar ik wil toch die pijn. Er zit een aantal ondernemers tussen. Kijk, er gaan bedrijven failliet. Absoluut. Maar er zitten er ook tussen die dat niet willen. En die gewoon zeggen, ja, maar jongens, ik moet gewoon door. Begrijp je dat? Dat begrijp ik niet, uiteindelijk. Hm. En ik zeg het bewust toch maar vrij stellig. Waarom niet? We mogen ook niet ineens met z'n allen door het rode verkeerslicht rijden. Precies. En we hebben nog steeds wel een crisis die de gezondheid van ons allemaal onder druk zet. En dat maakt dat sommige ondernemers nog zwaarder worden getroffen dan anderen, omdat zij toevallig in een sector actief zijn die nog niet, zoals Joost net zei, helemaal open mag. Hmm. En ik kan me heel goed voorstellen, en dat hoor ik ook en dat voel ik ook, dat het verschrikkelijk is als je nog niet mag wat je zou willen. Hmm. Maar dat is wel de harde realiteit waar we op dit moment mee te maken hebben. En dan is het heel zuur dat je misschien nog maar iets van je kosten terug kunt verdienen. En nog helemaal niet praten over kiet draaien of over een deel van winst maken weer. Mm-hmm. We hebben natuurlijk als overheden en zeker de Rijksoverheid ook wel een heel pakket van maatregelen om juist ook ondernemers door deze crisis heen te helpen. Mm.
Maar feit is dat we nog steeds wel met een forse bedreiging van de gezondheid van ons allemaal van doen hebben. Die nou een keer maakt dat niet iedere ondernemer kan wat hij graag zou willen. En dus nee, geen begrip voor het overtreden van regels. Ja. Laten we focussen op wat wel kan. Ja, precies. Want dat is wat ik wil zeggen. Hè? Want jij tipt het net al aan. Want het is, ik vind het... Het is een soort iemand die beschreef het vorige week tegen mij, vond ik zo'n mooie metafoor, als een soort tussenfase waar we in zitten. Hè? En die had een plaatje van een trapeze, ken je dat? Van die mensen in een circus en die hangen zo'n trapeze. Ja. En het moment dat er eentje loslaat, die fase, dat je de oude situatie hebt losgelaten, die is weg en die nieuwe heb je nog niet vast. Dat is ruimte voor innovatie. Als een dolle. Zie je dat gebeuren hier? Zeker. Ik wil graag een voorbeeld. Want in Alphen aan den Rijn, nadat bekend werd dat de horeca dan per 1 juni, als de ontwikkelingen goed gaan, weer zijn deuren mag openen. Ja. Hebben we in Alphen aan den Rijn hebben we gekeken van wat kan dan wel? En als je dan kijkt naar het terrassenbeleid, heeft de gemeente bijvoorbeeld heel proactief samen met EDBA, het corona informatiepunt, die ondernemers inderdaad opgezocht, die horeca-exploitanten, zeggen van ga eens een plan bedenken en doe dat individueel of doe dat collectief om te kijken waar je in de openbare ruimte aanvullend op je normale terrascapaciteit nog andere terrasmogelijkheden kan creëren. Yeah. En kom met een plan, en zodat we in gezamenlijkheid dat inderdaad op een dermate manier kunnen invullen dat dat veilig is, dat dat binnen de 1,5 meter economie past, maar dat dat die ondernemer ook de mogelijkheid biedt om toch nog even wat extra verdiencapaciteit te creëren. Op gemeentelijke grond. Op gemeentelijke grond. Ja. En ga je daaraan meewerken dan? Daar gaan wij zeker aan meewerken, maar we hebben inderdaad, en dat zegt Joost terecht, ook de uitdaging er neergelegd, doe dat nou eens samen. Zodat niet degene die toevallig het beste plekje heeft, het hele Rijnplein in beslag kan nemen. Maar misschien ook iets kan gunnen aan een horecaondernemer of aan een café wat helemaal geen eigen terras heeft. Ja. Om juist ook die ondernemer in staat te stellen ook weer een stukje omzet te gaan maken. En wij hopen dus dat heel veel ondernemers daar ook gehoor aan willen geven. En ook iets van onderlinge solidariteit daarin laten zien. Waardoor je misschien ook wel een heel mooie samenwerking ziet. Zodat concurrenten elkaar niet de loef afsteken. Ja, maar kijken hoe dat ze ook de smart een beetje onder elkaar kunnen verdelen. Gaan we naar een nieuwe realiteit? Ik denk het wel. Zolang er nog geen medicijn of vaccin is tegen het virus, zullen we met deze nieuwe realiteit moeten werken. Maar zelfs als die er is, gaan we dan... Er zijn een soort van twee stromingen. De ene zegt, joh, het is een crisis, straks is voorbij, gaan we lekker weer doen wat we doen. En de andere zegt, we transformeren nu echt naar een wereld die ook na, als we ook al is er een vaccin en medicijn, die wereld gaat echt veranderen. Denk je dat ook? Ja, dat denk ik wel. Ja. Ik denk dat... ik denk ook ten goede. Ik denk dat er ten aanzien van hygiëne en ten aanzien van sociale hygiëne inderdaad ook wel een aantal zaken zijn waar we ons de afgelopen twee maanden hebben gerealiseerd van is dat wel de manier waarop je inderdaad met elkaar moet omgaan? Overvolle treinen, niet goed geventileerde kantoren of sportscholen. Kantoren überhaupt, hè? Want hoe groot zijn die concerten? Want we hadden in het voorgesprek even over, hè, maar het hele systeem, het hele duurzaamheidsverhaal wat straks weer gewoon opspeelt. Hè, gaan we nog zo vaak vliegen? Gaan we nog zo vaak in de ochtendspits heen en weer? Hij is niet van mij, maar never waste a good crisis. Hè? Ja. En ik hoop echt dat we niet teruggaan naar waar we half februari stonden. Wat was daar verkeerd aan? Nou, dat was op dat moment heel goed. Mm-hmm. Alleen deze crisis heeft ons ook een paar nieuwe inzichten gebracht. Ja. Kijk naar het soms veel effectiever kunnen benutten van je tijd, omdat je heel veel reistijd mist, omdat je ook op een andere manier met je collega's kunt overleggen, op een andere manier met je klanten het gesprek kunt voeren. Dat zijn dingen die we de afgelopen 8 weken in een waanzinnig tempo met elkaar hebben geleerd. Ondernemers zijn ook soms echt 180 graden aan het omdenken. Ja. En hoe kun je nou datgene wat we voor half februari heel mooi vonden en heel erg waardeerden, en datgene wat we nu hebben geleerd, tot iets combineren waarin we het beste van twee werelden blijven gebruiken? Want zomaar teruggaan van waar we half februari waren, ik denk niet dat dat reëel is. En ik denk dat in onze manier van doen, in onze manier van werken, in het elkaar ontmoeten, in het aantal reisbewegingen wat je maakt, in de inrichting van de werkplekken, dat daar echt fundamenteel het een en ander is veranderd. Dat geldt ook voor het onderwijs. Waar er natuurlijk ook een waanzinnige transitie zich heeft voltrokken. Ja.
En ja, laten we dat alsjeblieft ook koesteren en kijken of dat we 1-1-3 kunnen laten worden. Ik vind het een prachtige afronding. Wat jij, Joost, ben jij nog eens aan toe? Ik sluit me daar volledig bij. Ik denk dat heel veel mensen inderdaad die 1,5 meter misschien op dit moment ook wel zeggen, dat is zo slecht nog niet. Daar zitten ook wel weer kanttekeningen aan. Maar laat ik zeggen, er is voer om hier over te praten, om over na te denken en om inderdaad zaken van op een nieuwe manier te bekijken misschien wel. Dankjewel Lisbeth dat jij mijn gast wilde zijn. Joost, dankjewel. En dank voor het kijken naar weer een aflevering van Studio VOA. Wil je meer zien? Kijk dan op de website van VOA of op hun YouTube-kanaal. Voor nu, dankjewel. Hoi. Ben je ondernemer, ben je ZZP'er? Het maakt niet uit, maar ben jij als ondernemer en heb jij een goed verhaal? Doe daarmee aan de VOA Pitch en zet je eigen bedrijf in de spotlights. En dat is helemaal niet moeilijk. Pak je telefoon en neem een filmpje op onder de minuut en vertel waarom jouw bedrijf zo speciaal is. Misschien wel juist in deze tijd. Hoe kun je andere ondernemers van dienst zijn? Waarom moeten andere ondernemers jouw ondernemersverhaal horen? Neem een kort filmpje op, 30 seconden, 40 seconden, op je eigen mobiel en mail hem naar info@voaonline.nl. En wie weet verschijnt jouw filmpje wel op de website en het YouTube-kanaal van VOA.